go. I won't scream or start a fight. I'm not a heavyweight, I'm light. And here they won't go easy. Welkom bij, nou moet ik even goed rekenen, volgens mij de 4e aflevering inmiddels van Op de Pot Met. En vandaag, ik schakel even om naar Nederland, zit ik op de pot met Julia van Toorn hiernaast. Maar oftewel Julia Zara, dat is eigenlijk je artiestennaam, hè? Dat klopt, ja. Je mag me Julia Zara noemen. Julia Zara, dan noemen we dat inderdaad. Skip het van Toorn stukje. Hey, en even kort waar we je van kennen. Nou, dat is natuurlijk The Voice of Holland. Voice of Holland 2013. En toen deed jij Oops, I Did It Again op een hele bijzondere, mooie akoestische manier. En volgens mij dacht de jury er ook zo over, want het was echt 2 seconden volgens mij dat Ilse Treintje en wie was de derde omdraaide? Dat weet ik niet meer. Uiteindelijk alle 4. Uiteindelijk precies, ja, uiteindelijk alle 4. Want ik zag inderdaad, ik heb het bekeken, Marco Borsato was een paar seconden later. Toch heb je wel voor hem gekozen. Had je dat van tevoren al bedacht? Van als Marco draait, dan wordt dat hem? Nee, ik had er nog niet echt over nagedacht als ik eerlijk ben. Nee, Het was echt een spontane keuze. Heel goed, en dan draaien ze gewoon alle 4 en dan ga je door. Dan ga je met Marco Borsato natuurlijk in samenwerking. Hoe was die tijd? Wat heb je daarvan geleerd? Hoe heb je dat ervaren? Ja, het was heel bijzonder. We hebben hele mooie optredens mogen doen daar bij The Voice en veel geleerd. Niet alleen van Marco, maar ook van alle kandidaten en de productiemensen eromheen. En, ja, het was hartstikke bijzonder. Kun je kort vertellen wat je dan in die tijd precies geleerd hebt? Ja, vooral omgaan met al die druk en zoveel mensen en de media-aandacht en eigenlijk al dat grote wat er eerst helemaal niet was en dan opeens heel erg veel. Ja, snap ik. Want inderdaad, dat was 2013 inderdaad, Voice of Holland. 2015 deed je al mee hè, met de beste wat is het, zangers van Nederland. Volgens mij dat nu de zangers van, nou ja, goed, de titel van het programma is iets veranderd. Nou, dat vind ik nogal wat. Ik bedoel, beste zangers van Nederland en dan zit je in dat programma 2 jaar later. Is dan echt de Voice het ding geweest dat het balletje is gaan rollen? Ik denk het wel, ja, in die tijd wel. Ik was natuurlijk, ik kwam net van de middelbare school af, dus ik denk niet dat het zo snel was gelukt als ik niet mee had gedaan aan The Voice. En nu, nu zijn we 2019, dus zijn we 6 jaar verder. Ja. Kan je die 6 jaar voor jezelf een beetje samenvatten? Dat denk ik wel. Ik ga mijn best doen. Ja, het is heel druk geweest. Ik heb vooral gezocht naar wie ik nou ben als artiest en wat ik nou precies naar buiten wil brengen. Dus ik heb heel veel geschreven, ook heel veel blijven optreden, maar uiteindelijk kwam ik op een stijl uit en ik denk, nou, ik moet nu gewoon deze liedje opnemen. En daar kwam mijn laatste EP uit, dus 6 liedjes, helemaal een soort akoestisch stripped down opgenomen. En die EP heet Something New. Ja. Met Something New ben ik op tour gegaan, hebben we 5 mooie zaaltjes mogen doen, dat was nog solo. Vorig jaar ben ik begonnen aan mijn eerste clubtour met band. En daar hangt dus eigenlijk nu mijn nieuwe single aan vast, Do You. En er staat weer een hele mooie tour gepland in november. Een soort van de part 2 van de Remedy Tour. En daar hangt ook weer nieuwe muziek aan vast. Dus het komende jaar heel veel nieuwe liedjes. Gaaf zeg, Do You, hè, dat nummer ga je dat straks ook laten horen? Ja, zeker. Als het mag van jullie dan... Nou, het mag van ons, sowieso. Ik zou zeggen, ga er gewoon knallen maar in, ga er lekker mee beginnen. Yes. En dus echt hele gave plannen, begrijp ik wel, voor 2019. Absoluut, ja. Heb je ook nog iets dat je denkt, ik leef er naartoe, dit wil ik nog behalen of dat wil ik bereiken? Of zeg je van, nou, ik geniet eigenlijk wel heel erg van het moment en ik zie het eigenlijk allemaal wel? Ik neig meer naar het laatste, maar het is wel gezond denk ik om een beetje vooruit te kijken. Dus dat doe ik zeker te houden, inderdaad. En wat is dat? Ja, dan kijk ik denk een beetje naar volgend jaar. Dus ik heb nu een heleboel mooie popzaaltjes mogen doen en dan de kleine zalen daarvan. Dus misschien volgend jaar een grote zaal Paradiso. Gaaf. Dat zou een mooi doel zijn, ja. Gaaf, heel erg gaaf. Welke nummers ga je straks nog meer laten horen? Nou, ik twijfel nog een beetje, hè, want het zijn opeens 3 liedjes in plaats van 2. Ja, maar het is Noorderwien, hè, wel. Dat is een grote, ongestructureerde chaos. Ja, gestructureerde chaos eigenlijk. Dus ik denk wat nieuws nog en misschien iets van mijn laatste EP, Something New. Jeetje. Maar bij jou is het, ik benadruk het even expliciet, is het balletje wel echt gaan rollen naar de Voice. En hoeveel mensen doen daar wel niet aan mee, maar
ja, wat het met jou heeft gedaan, nou, dat is gewoon heel erg positief hoe het heeft, de uitwerking daarvan, zeg maar. Ja, absoluut. Ja. Dat zegt natuurlijk iets over jou als artiest en als persoon waarschijnlijk. Heb je zelf een beetje een idee wat jouw stijl dan zo uniek maakt? Of wat is dat, denk je zelf? Wat een beetje, misschien wat geheim is, waardoor het allemaal zo lekker is gaan rollen. Ja, goede vraag. Ik denk dat je als artiest daar altijd ook een beetje naar op zoek bent. Van, hoe kan ik nou ook in combinatie met natuurlijk zo dicht mogelijk bij jezelf blijven en doen wat jij leuk vindt. Maar wat is nou datgene wat het publiek zo leuk vindt? Dus dat is voor mij eigenlijk ook een beetje een raadsel. Ik hoop gewoon dat ze mijn muziek en mijn stem mooi vinden en dat ze daardoor aanhaken, dat hoop ik. Ja, nou sowieso de muziek en de stem en zelf, kijk, als ik dan terugkijk naar je optreden op Say It Again, niemand verwacht zoiets natuurlijk en dan kun je wel een beetje uithalen van oké, dit is niet 13 in een dozijn. Nou, dat denk ik dan, maar goed. Dat zou tof zijn, Ja, toch? Er moet wel iets zijn waardoor het pakt en het vooral ook blijvend is. En waarschijnlijk ook inderdaad, The Voice is een mooie springplank, maar het is ook een kwestie denk ik van sowieso juiste tijd, juiste mensen, wat je zelf al zegt, dat hele team er toen omheen. Ja, zeker. En jeetje. Hey, en voor The Voice, had je dit überhaupt kunnen dromen wel, maar ook gedacht dat het eventueel waarheid zou kunnen worden? Nou, ik moet zeggen dat ik was er nog niet zo erg mee bezig. Nee. Dus The Voice kwam best wel onverwachts en ik denk gewoon leuk, lijkt me leuk, ik probeer het gewoon. En ik had natuurlijk nooit gedacht dat er zo'n hele carrière uit voort zou vliegen. Nee. Maar dus ik denk dat ik het wel had durven dromen. Ik ging wel eens naar een concert dat ik dacht, het lijkt me wel heel tof om ooit zoiets te kunnen doen. Maar nooit echt met een serieuze gedachte van, dit is wat ik wil doen en dit ga ik worden. Nee, zo heb ik Nee. Want hoe is dat dan gegaan? Want ik bedoel, 2013, jij doet eraan mee. Had jij iets met werk of studie in die tijd? Of heb je alles aan de kant gegooid? Of nee, ik zat er een beetje tussenin. Dus ik kwam net van de middelbare school af. En ik had me aangemeld voor het conservatorium in Utrecht. En in eerste instantie was ik daar afgewezen. En toen in de tussentijd ben ik benaderd door The Voice en dacht misschien moet ik het dan toch maar doen. Ik ga niet op reis of zo, ik ga ook niet naar school. Nee. Misschien is dit wel mooi voor een tussenjaartje. Ja. En toen had ik net, ik denk de eerste ronde hadden we opgenomen en toen kwam het conservatorium toch terug met we willen misschien toch wel dat je komt studeren, of misschien, dat willen we heel graag. En dat is eigenlijk mijn eerste keus. Dus toen ben ik allebei aangegaan, maar toen werd het wel erg druk. En daar ben ik mee gestopt. Maar toen zat ik midden in The Voice opeens. Jeetje zeg, bizar. En nou hele mooie doelen, plannen. Als je mensen dit kijken en die denken, joh, voor sommigen zul je een soort inspiratiebron zijn. Heb je er iets van een tip dat je zegt van jonge artiesten, dit kan ik je meegeven? Een soort quote? Dat vind ik heel moeilijk, want ik ben zelf ook niet zo heel goed. Ik ga mijn best doen. Ik vind het gewoon heel belangrijk om mezelf eraan te blijven herinneren dat het echt zoeken is als artiest. Het maakt niet zo heel erg uit als je vorige week iets dacht, maar nu iets anders denkt als het maar goed voelt. Dus dat zou ik wel willen meegeven. Zorg dat je echt alleen maar dingen doet waar je helemaal achter staat. Ja. En als ik jou eens hoor, ook een beetje in het moment leven en een beetje kijken wat er op je pad komt en daar gewoon een beetje de stroom meevaren eigenlijk. Ja, zeker. Gaaf. Dus niet te veel van tevoren plannen, maar gewoon zien hoe het... Ik zeg niet dat het de manier is. Hè? Nee, maar het heeft wel bij jou gewerkt, dus je weet het ook bij de ander. Hey, ik ga je niet langer ophouden, want ik kreeg al door, jij moet gaan soundchecken volgens mij. Alright. Ik ben heel erg benieuwd naar je nieuwe song, je nieuwe release. We gaan het horen. Oké, top. En ik wens jou heel veel succes, ook met de plannen voor 2020 als ik het zo hoor. En, nou, ik zou zeggen, dan kom je in die tijd maar weer eens even terug. Ja, heel graag. Leuk. Op de pot. Of op de pot. Of we zoeken iets aangenamen door elkaar, zodat ik in ieder geval ook zie. Hey, heel veel succes en dankjewel. En vergeet niet door te spoelen. Oké, top. Dankjewel. Hey, hartstikke My side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be my remedy. Oh, you will always be